Zo'n 70 Oekraïense vluchtelingen krijgen onderdak in de Fonteinkerke in Boetenpost. Dat had de gemeente Achtkarspelen bekendmaken. Wat denkt het dorp ervan? Ik vind het best. Ja, liefst me komen. Ze moeten dan een plekje hebben om te wennen. Ik vind het heel mooi dat er mensen opvangen worden uit een salon met zo'n pittige strijd gaande is. En dat wie daar iets ontwaan kunnen als dorp zijnde en als de Fonteinkerke zijnde. Dan vind ik dat heel mooi om dat dwaan te kennen. De meesten zijn overwegend positief. Maar gewoon hebben we ook haar twijfels. Nou ja, dubbel van hoe de economie daar draait tegenwoordig. En je wil ze wel onderdak bieden, vooral die mensen die in de oorlogsgebieden zitten. Maar op het moment denk ik, er zijn ook heel veel Nederlanders die echt hoog aan de nood zitten. Daar hebben jeder vluchteling in de regio opvang kregen. Gewoon inwoners hier een goede bomen hadden en meid ze haar daarom geen zorgen hoe de meesten die het nou onder dak krijgen. Hele goede ervaringen. Ik zag dat in de Irakezen, daar steeds in de Afghanen en die hebben dit jaar wij hele goede contacten ermee. Dat is mij ook goed. Je moet een plakje hebben. Ik zie op Facebook daar wel negatieve reacties op komen. En dat vind ik dan eigenlijk wel heel jammer. Dat vind ik soms wat kwaad op mijn bocht, zulke reacties, zeg maar. Wanneer de nieuwe bewoners van de Fonteinkerke krijgt komen, is nog net duidelijk. De locatie moet op 1 november klaar wezen.